Als laat in de herfst of aan het begin van de winter de temperatuur voor het eerst onder het vriespunt daalt, hoor je vaak dat er als eerste gladheid wordt verwacht op bruggen en viaducten. Maar waarom juist daar? Om daar een antwoord op te geven, moeten we eerst weten wat er nodig is voor gladheid. Nou, als eerste een wegdektemperatuur die onder het vriespunt ligt. Ten tweede ook nog eens een wegdek wat nat is. Als aan die twee voorwaarden wordt voldaan, kan er gladheid optreden. Maar waarom dan als eerste die bruggen en viaducten? Nou, dat heeft alles te maken met de voorgeschiedenis. Want in de zomer is er veel warmte in de ondergrond gegaan en die warmte is er nog steeds aanwezig. Het fungeert eigenlijk als een soort van kacheltje. Een kacheltje dat bij bruggen en viaducten volledig ontbreekt. De vrieslucht kan eronder komen. En dat betekent dat die bruggen, het wegdek ervan, duidelijk verder kan afkoelen dan de reguliere wegen. En vandaar dus dat bruggen en viaducten als eerste gevoelig zijn voor gladheid zo aan het einde van de herfst.